Hoi, superleuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video ga ik jullie mijn review stash laten zien. Ik heb het 1 keer eerder gedaan. Het houdt in dat ik de spullen laat zien die ik dus nog heb liggen voor een review. Dus eigenlijk is het een soort sneak peek in mijn review stash. En die is best wel groot, moet ik zeggen. Ik heb nog best wel veel liggen, dus ik ga niet uitgebreid stilstaan bij de producten. Dat gaat ook niet, want ik heb ze ook nog niet getest. Maar zo heb je een beetje een idee wat er allemaal nog online gaat komen op mijn blog. En het vult natuurlijk wel steeds aan met nieuwe producten, dus het is heel verschillend. Maar zo heb je toch een klein idee van wat er nog komen gaat. Dus mocht je er benieuwd naar zijn, kijk zeker even gezellig mee. Ik ga beginnen met dit koffertje. Ik heb 2 van dit soort koffertjes en nog een tas vol, dus het is best wel veel. In dit koffertje zitten vooral de nieuwste producten van Essence en Catrice van afgelopen augustus. Als eerste heb ik het Cat Picture Ready oogschaduwpaletten. Ik laat de binnenkant nu niet zien, want die kun je uitgebreid zien bij de review die ik zal schrijven. En deze heet 123 Smile. Dan heb ik het Camouflage 2-in-1 Powder en Make-up Poeder. Ja, High Coverage Instant Matte Long Lasting Poeder. Dit is de kleur Ivory Beige. Dan het Cat Picture Ready Brightening Concealer Instant Flawless Finish in de kleur Ivory. Dit leuke concealertje. Dan een wenkbrauwbrush, borsteltje, kwastje moet ik zeggen, in het nieuwe design. Van Catrice het Primerfine Multitalent Fixing Spray. De Cat Picture Ready Long Lasting Compact Make-up in de kleur Matte Vanille. Van Essence het Contouring Eye Pencil. De Camouflage Cream in Anti-Red van Catrice. Een bronzing powder van de HEMA. Het Contouring Brush setje van Essence. De Glamindol Super Black Liner van Catrice. De Contouring Eyeshadow Set van Essence. Dit is de kleur 03 Roses Meet Mahagoni. Zeg ik dat goed? Ik weet niet of ik het goed uitspreek. Een Sun Club Matte Bronzing Powder voor de Lighter Skin 01 Natural is dit. De Strawberry Highlighter van Essence in Let It Glow. De eyeshadow, 2-in-1 eyeshadow en primer van Essence. Dit is de 02 Nude Rose. Rock'n'Doll Volume en Eye Opening Mascara. De Camouflage Cream in het Wake-up Effect van Catrice. Een Power Matte Blush van Catrice. Dit is zo'n bol. Dit is, even kijken, 010 Hibiscus. Het Satin Touch Blush van Essence. Dit is de 10 Satin Coral. Een highlight powder van de HEMA. De Cat Picture Ready Pore Refining Powder in de nummer 10 Selfie Finish. Van Catrice de Prada Volume Smoky Mascara Velvet Black. De Jewelry Topcoat van Essence.
De Glitter en Glam. De Matte Touch Blush in de kleur 20 Berry Me Up. Dan heb ik hier een lip primer. En dit is de Boost Me Up van Essence. De Primer Fine Smoky Effect Eyeshadow Base van Catrice. Camouflage Cream in Anti-Shadow. Light Up Your Face Luminizer Palette van Essence in 10 Ready Set Glow. Het All About Toffee Palette, nummer 6 Toffee van Essence. De Pret A Lumiere Long Lasting Eyeshadow, dit is de 050 La Vie en Rose. Deze. De Rock and Doll Duo Stylist Eyeliner Pen van Essence. Cat Picture Wedding Contouring Palette in 10 Get in Shape van Essence. Dan heb ik van Catrice het Contouring and Highlighting Duo Pencil. Van Catrice het Deluxe Glow Highlighter. In The Glorious Tree. Van Catrice de Prime Fine Contouring Duo Stick. Dit is 020 Medium Skin. Dan heb ik van Prime Fine Multitalent Lip Primer van Catrice. De Cat Picture Ready Pore Refining Matte Fink Primer van Essence. En het laatste van dit covertje is de Camouflage 2-in-1 Make-up & Concealer High Coverage No Mask Effect Long Lasting van Essence in de kleur 10 Ivory Beige. Dat was alles wat in covertje 1 zat. Dan gaan we door naar de producten in covertje 2. Bovenop ligt een I Love Makeup make-up tasje van Essence. Ik weet nog niet of ik deze wil gaan reviewen, maar ik laat hem er voorlopig even in zitten omdat ik er nog niet helemaal uit ben. Ik heb hier een fan brush van Essence. Van Blistex de Happy Lips. Dit is de Aard bij je smaak in Too Sweet to Kiss. Dan heb ik een contouring brush van Essence. Een mini kabuki van Essence. En een smoky eye brush van Essence. Dan heb ik van I Love Trends de Porcelains 52 Pretty Little Thing. Mooi roze kleurtje is dat. Van de Metals heb ik 34 Turn Up the Volume nagellak. Een brush cleanser spray van Essence. Van Catrice de Brow en Highlight Lifter. De Brow Lifter en Highlighter. Juist. Een handcreme van de HEMA. Een lippenbalsem van de HEMA. Van Maybelline is dit de Go Volume Extreme Mascara. Colossaal Extra. Met het gele borsteltje in ieder geval. Van Essence de 2-in-1 Eyeshadow en Liner Waterproof. In de kleur Peach Perfect. Van W7 heb ik deze Raw Fishing Raspberry
lippenbalsem. Van Catrice heb ik een aantal Liquid Metal Gel Eyeliners. Even kijken hoor. Dit is de Contains Carmine. Er één van. Kijken welke ik hier heb, want het ligt een beetje door elkaar. Hier heb ik er nog een aantal. Hier staat niet eens een kleur op. Hier ook niet. Ik heb er hier drie. Even kijken hoor, of ik er nog meer heb. Ja, vier zo te zien. Vier van deze potloden dus. Een Miss Sporty Lip Liner Pencil. Zit erin. Een oogschaduw van Essence met een armbandje. 04 I'm Blushing. Een 2-in-1 Lash and Brow Combo van Essence zit erin. Een lipliner van Essence in de kleur Wish Me a Rose. De Prettifying Lip Olie van Essence in de geur First Help Pinky. Een Gel Eye Pencil Waterproof, maar volgens mij heb ik die al gereviewd. Dan heb ik hier... Even kijken. Een aantal liquid ink eyeliners in vijf verschillende kleuren. Daar ben ik ook heel benieuwd naar. Een raspberry lip balm van de HEMA. Een Essence All Eyes On Me Multi Effect Mascara. Nog een lippenbalsem. Lipgloss is dit. Volgens mij is die ook van de HEMA. Een tattoo liner voor je nagels van Essence. Een Long Lasting Eye Pencil. Dat is mijn backup. Die hoort er eigenlijk niet in. Oh, dit moet ik even bij elkaar zoeken, jongens. Even kijken hoor. Oh, dit is... Nou, ik heb hier vier oogpotloden. Twee zijn Long Lasting potloden en twee zijn Kajal pencils. Deze die kun je dus zo omhoog draaien en deze zijn slijpbaar. Hier heb ik nog een Long Lasting eye pencil van Essence. Dan heb ik van Catrice de Fixing Brow Wax in Nothing Else Matters. Een koolkajal van Catrice. En het laatste wat in dit koffertje zit is een eyeliner pen van Catrice. Nou ga ik door naar de tas en hier zitten vooral de wat grotere producten in. Dus ik ga het gewoon eruit pakken en laten zien. Ik heb hier, deze is nu losgegaan. Dit is een nagellakhouder van de Ethos. Waar ik heel benieuwd naar ben. Ik heb hier van W7 het Smoking Shades Eye Color Palette. Ik heb hier een Gel Eyeshadows doosje van Saffron. Van I Love Makeup heb ik het Summer of Love Triple Baked Bronzer.
Van W7 heb ik een blush with me. Dit is de Cassie Mac. Van de Playboy heb ik deze Shining Bronzing Powder. Van Makeup Academy Strobe and Glow Highlighting Kit. De Triple Baked Highlighter van Makeup, I Love Makeup Heart. Ook van I Love Makeup Heart heb ik het Golden Bar Palette. Het Chocolate Salted Caramel Palette van I Love Makeup Heart. Van I Love Makeup Heart heb ik het You're the Best Thing Palette. Ik zie een kleine sneak peek op de achterkant. Ook van I Love Makeup Heart heb ik het Explicit Content Palette met deze kleuren. Dat is wel mooi ook, ziet dat eruit. Dan heb ik een nagelstempelset van Essence. Van Fashion Professional heb ik een waterproof mascara. Het merk dat bij de Action verkocht wordt. Ik heb een Mosaic Compact Powder van Essence erin zitten in nummer 1 Sunkissed Beauty. Het Chocolate Love paletten van I Love Makeup Heart. Een contour kit van Sephron. Van New York Color heb ik, even kijken hoor. Waterproof, cityproof. Volgens mij zit een oogschaduw. Ja, waterproof oogschaduw. Heeft hij ook een kleur? Nee. Van Essence het Shape and Shadow Eye Contouring Palette. En het Touch Up To Go Palette. Van Kruidvat heb ik deze nagelolie. Van W7 nog zo'n Blush With Me. Dit is de Honeymoon. Dan heb ik er nog eentje en dit is de Getting Hitched. Van Max & More heb ik deze Absolute Nudes nagellakjes. Heel schattig. Nog wat extra designs bij het stempelsetje van Essence. Friends Manicure Tip Guides die je zo op de nagels kan plakken. Van I Love Makeup Art heb ik het Triple Baked Blushed. Van de Playboy heb ik deze matte bronzing powder. Ik heb deze cacao vaseline cacao butter. Van de Action heb ik deze lippenstiften van Max & More. Hier zit bijenwas in. Ik moet even een kat uit de tas halen. Van Sephron heb ik het Blushing Kit. Blusher Kit. Deze lipboter van Labello. Vanille en Macadamia. Dit Bronze & Glow Kitje van I Love Makeup Heart. I Love Makeup, moet ik zeggen. Dit is een klein
cosmetica tasje van Essence hier nog in zat. Die je kreeg toen de gel lak net uitkwam. Die had het dan in zitten. Het Smoky Eyes setje van Essence. Dit is de kleur Smoky Night. Een klein reissetje van de Action. Met een mascara. Een concealer voor de lippen, voor je wangen en voor je ogen. Het Dead by Chocolate paletten van I Love Makeup. I Heart Makeup. De W7 Makeup & Glow Bronze Base. Een tip painter van Essence voor je nagels. Dit kleine setje met zowel oogschaduw als voor de lippen als bovenste weet ik niet helemaal. Ja, ogen en lippen volgens mij gewoon. Een aardbeienlipgloss. Een Express Correcting Pen van Catrice. En de Nail Polish Corrector Pen van Essence. Het is wel leuk om een versus artikel mee te maken. Van Gorsh heb ik het Nine Shades Shadow Collectie. Dit is dan de 02 To Heaven Within LA. Van de China Glaze heb ik deze Greco Claws. Nagellak. En het laatste is deze Keep Calm and Shop Lip Balsam van Rimmel. Dus dat was alles wat er in mijn review bak en tas zat. Ik hoop dat je het leuk vond om mijn reviews test te zien. Zoals ik al zei, het is echt best wel veel. En als ik alles dan ook zo weer eventjes zo zie, dan heb ik ook gelijk weer zin om heel veel foto's te gaan maken en ermee aan de gang te gaan. Dus dat komt helemaal goed. Voor nu wil ik je bedanken voor het kijken. Als je nog niet op de hoogte bent van mijn nieuwste video's en je wilt dat graag, kun je je gratis abonneren op mijn kanaal. En als je deze video leuk vond, doe even een duimpje omhoog en dan zie ik je heel snel weer. Doeg!